Op de Duitse begraafplaats in IJsselstein vond zaterdagavond een bijzondere première plaats. Panorama IJsselstein beleefde haar eerste uitvoering op de immense en meer dan 30.000 graven tellende vlakte. Het is echt, je loopt over de begraafplaats en je wordt eigenlijk meegenomen door het geluid. Er wordt eigenlijk een soort van opera opgevoerd met verschillende klanken, verschillende sopranen die zingen. Een geluidsinstallatie zal eigenlijk een klankenspel laten neerdalen over de begraafplaats. En dat is absoluut heel bijzonder en het voegt echt een extra dimensie toe aan deze al hele bijzondere plek. En laat je echt heel goed nadenken over wat is nu dus deze oorlog geweest en wat is nu dan die vrijheid waar wij dus al 75 jaar lang van mogen genieten. Dat is eigenlijk de boodschap die we met z'n allen uit willen dragen. Dit niet vergeten en dit ook nooit meer. Het project is een creatie van het componistenduo Strijbos en Van Rijswijk. Het gaat eigenlijk over bijzondere manieren van het verbinden van kunst met herdenken van 75 jaar vrijheid. Ja, en jullie zijn samenwerking aangegaan met een Brabants project. Ja, dat klopt. Dat is eigenlijk omdat we heel veel samenwerken met het Oorlogsmuseum in Overloon. Zij zijn eigenlijk partner in het project en zij hebben gezegd, als je echt een hele bijzondere plek wilt voor dit project, dan moet je eigenlijk naar IJsselstein toe gaan. Op 26, 27 en 28 maart, op 30 april en op 1 en 2 mei is Panorama IJsselstein te ervaren, zoals bij de première. Dit zijn de bijzondere uitvoeringen waar we de sopranen ook nog zelf live hier zingen. Het gewone muziekstuk is ook nog gewoon 3 keer per dag te horen. Op vastgezette tijden zal het muziek hier ook weer het klankenspel over de begraafplaats leggen. Tot en met zondag 7 juni is de opera op de begraafplaats te ervaren.